Ja, goedemiddag, we gaan vandaag de nieuwe ploeg voorstellen van VC Eventhals. Er zijn 5 nieuwe aanwinsten bij ons ploeg komen, waar er 2 vertrekkers waren van vorig seizoen. Nu, als we terugkijken naar vorig seizoen, was een hobbelig parcours. In het begin hadden we een sterk seizoensbegin met oog op promotie zelfs. Om mee te gaan in de eindronde. En op het einde van het seizoen moesten we eigenlijk vechten bijna voor degradatie. We hopen dat dat nu een heel ander verhaal wordt, omdat we hopelijk gespaard blijven van kwetsuren. Maar omdat ook in de breedte onze kern versterkt is, wat de bedoeling was van onze technische staf. En we gaan er volop voor gaan. We trekken ook de kaart vooral van onze Herentalse jongeren. Daar gaan we gewoon mee door. We hebben gezien dat dat een resultaat brengt op termijn. Dat die jongens zich beter kunnen vormen in de eerste elftal. En zo proberen we ook in de jeugdgeledigingen zich stilaan klaar te stomen voor die eerste ploeg.